Het is woensdag 30 oktober, de dag dat in de archieven een oude Friese opera ontdutsen is. En blijkt dat Sven Kramer al rond de snijn het geheime bordsgoed van de KNSB al testen mocht. En daar word ik helemaal gek van. En ik heb al een schriftelijk protest er tegen ingediend. Er wordt niks mee gedaan en ik word er strontziek van. En het is de dag dat deze tweet net verstuurd werd. Ja, heel goed, jong. Welkom bij Bient. Maar jong Tom Verheul en Margrethe Graaf over een ingrijpende documentaire over ALS. En we hebben deel 3 van de Riege over de Keet. En dan blijkt dat je nijste leefde meenemen naar de Keet net altijd een zo'n goed idee is. Het wie in de caravan altijd wel zo van dat het gevaarlijk is dat je naar wat skarrel ging, dat je die naar de caravan. Want dat zien jongens, dus, nu nog wat kapers op de kust op die leeftijd. Maar mijn eerste gast is Frans Bauer. Hij is hier om te praten over zijn nieuwe album. De mooiste jaren komen nog. En hij zit je net al in, want we hebben uw eigen Frieske Frans Bauer ook uitnodigen. Dat is Appie Skeer uit Ljouwert. Eerst zorgen we trouwens even naar een optreden. Als sterren aan de hemel staan, zijn woorden ineens zo goed. Dan telt alleen één gevoel, daar ik veel van je. Lieve mensen, dank u voor die aandacht. Heel veel plezier nog vanavond en heel graag tot de volgende keer. Tot ziens! Voor ons, wanneer weer dit optreden? Ja, ik was het niet zelf in ieder geval. dat hielden we nog op. Ik denk, ja, hè? Ja, ik vind het echt hartstikke leuk. Het wie Appie dus. Dat is Appie. Nou, ik heb Appie ooit een keer leren kennen, maar toen kende ik hem nog niet persoonlijk. Toen werd ik gebeld door allerlei fans. Hoe laat ik bij een bakker zou komen ergens hier in Friesland. En ik dacht nog, ik heb geen idee. Ik kom helemaal niet bij een bakker en management gebeld. Nee, we weten niks. Dan bleek dat Appie naar een of andere bakker was gereden om daar fans handtekeningen te geven. En die dachten dat ik het was. Maar dit is wel heel apart. Daar bist je om te praten over die nieuwe album zelfs. Ja. Maar wij vonden dit zo leuk. En Appie, ja, dit is voor jou gewoon haast een klus in het weekend erbij, hè, als Frans Bauer. Ja, dat klopt. Het is door de week hard werken en aan het weekend 's avonds vaak zingen. Ja. En wat doet hij nou? Trog hij op die liek het? Misschien ingewikkeld Fries. Waarom lijkt hij zo op jou? Als je hem ziet zingen of hoort zingen? Nou, hij heeft in ieder geval al twee dingen die heel kenmerkend zijn. Hij heeft het postuur van mij. Echt een Bourgondisch welgevormd lichaam, net als ik heb. Dan natuurlijk de haargrens is natuurlijk ook bijna hetzelfde te noemen. Ja, maar dat van hem net heel veel, net 10.000 euro kosten. Want... Nee, maar ja, ik heb ooit er wat bij laten zetten. En zijn stem lijkt natuurlijk ook wel heel erg veel. Dat is natuurlijk ook wel... Ik vraag me eigenlijk af waar mijn vader is geweest. Nou, ik eens even vragen hoe dat zit. We kunnen in ieder geval zien wat Appie doet de hele dag. Heb je even voor mij? Maak wat tijd voor me vrij. Ieder uur van de dag denk ik steeds aan jouw lach. Alleen jij maakt me blij. Heb je even... Ik ben begonnen zo'n 10 jaar geleden met allround repertoire. Totdat mensen mij heel veel vergeleken met Frans Bauer qua uiterlijk en doen en laten. En toen ben ik me even een beetje gaan verdiepen van wie is die Frans Bauer. En nou, mijn oma was helemaal fan natuurlijk van Frans Bauer al voordat ik het wist. Zong ik ook die liedjes. Het zigeunerleven, het gevoel van bevrijheid is waar ik van hou. Ik wil het nooit voor iets anders. Vind je dat de oliebollenbakker op iemand liekt? Ja, ik ook. Frans Bauer. Frans Bauer? Als je wil dat ik even een stukje zing van Frans Bauer, dan wil ik dat wel hoor. Ja? Van Als sterren aan de hemel staan, ken u die? Jawel hè? Als sterren aan de hemel staan. Wat doe je nou het allerlaatste? Jongen of oliebollenbakken? Ja, ze zeggen altijd in het leven moet je keuzes durven maken, maar dat ken ik niet. Nee, ik vind het allebei heel mooi om te doen. Maar als het nou een Duitse wust en dan kies de steen van die jongen, Ja. zo is het dan wel? Ja, dat is wel een hele moeilijke vraag. En ik wil graag een eerlijk antwoord. Ja,
Ja, dat zien we dan wel, toch? Even voor mij. Maak wat tijd voor me vrij. Zeg me wat ik moet doen, want ik wacht op die zoen. Kom vanavond bij mij. Zoiets? Ja, voor ons. Wat vind je hier nog van? Ik vind dat hartstikke leuk. Dat meen ik echt. Maar waarom vind je dat leuk? Ik bedoel, er is een man die liekt op die. Die doet eigenlijk Nou, maar nooit. buiten dat hij op me lijkt, is het ook nog... Hetgeen wat hij doet hij ook nog op zijn eigen manier. En doet hij ook echt, denk ik, omdat hij het ook echt leuk vindt. En dat zie je ook. Wat hij ook heel erg leuk vindt, dat vind ik ook, is met mensen omgaan. En dat zie je gewoon hier heel duidelijk terug. Dus eigenlijk, kunnen we elkaar zo afwisselen. Hij kan een dagje mij zijn en word ik de oliebollenbakker. Maar ken je elkaar trouwens? Heb je elkaar wel eens vaker zo? Dit is nou de 3e keer dat ik Frans in het echt ontmoet. En we hebben eens een keer e-mailcontact gehad wel. Klopt. Ja. Maar voor de rest, ik ga wel eens naar een optreden om een beetje natuurlijk bij te blijven. Ja, want dan mag je nou flink onthoefening, maar die album, al die liedjes, maar die er maar staan erin. mooie nummers op, inderdaad. Ja, Ja. Weer gebeurd. Wat vind je van het Ja. album? Ja, het is een heel... je kan het een beetje vergelijken met zijn vorige album. Ook levenslied, maar ook hele vrolijke liedjes. En een beetje die weg van het vorige album zit er heel veel in. Ja, ik wil even Marij naar iets luisteren. Oké. En dat is ik van ben al mee. heel lang geleden. Maar ik even zeggen, Jontje 99 2000. Oké. Luister maar mij. Als jij op een hemel steen, dan steen ik heel even stil. Dan weet ik echt wat ik zil. Dat is... Dat is echt heel lang geleden. Ja, wat is dit? Wist je dat Het nog? is een liedje heb ik vertaald in het Fries. Een hele dag daarmee bezig geweest destijds, vergeet ik nooit meer. Mijn manager dacht, ik doe dat wel even in een uurtje. Nou, ik had die dag hier een concert in de Harmonie en ik zou dan even dat tussendoor even doen. Nou, dat is uren is dat geworden. Ja. En er is dan dit uit. Bij het legendarische duo Kikstra en Opperdiek. Maar het is echt wel een liedje wat heel vaak gedraaid is in de provincie. Want, want ik praat Fries in Duitsland, dus sorry, dat is dom maar. Ik ben hier al zo vaak geweest, Kimmel. Nou, Wat heeft er maar Friesland? Nou, ik versta eigenlijk alles. Ik ben natuurlijk door heel wat jaren hier ook geweest als artiest, theaters, maar ook in feesttenten. En natuurlijk ook op piratenfeesten en dergelijke, heel vroeger. Dus ik versta eigenlijk over het algemeen alles, maar ja, praten, dat is niet van mij weggelegd. Dat gaat niet. Maar dat versteer je dus wel. Ja, ik versta het heel goed. Ja. Er komt net in Friesland, hè? Maar dit is na je tour, die is dat door, die theatertour. Ja. Waarom eigenlijk net? Nou, we hebben eigenlijk afgelopen jaar zijn we in de Harmonie geweest. En er zijn nu een aantal extra concerten bijgekomen. En dan gaat de impresariaat die gaat dan kijken waar we dan kunnen. En dit keer is het Groningen geworden. En ik dacht een aantal andere plekken in Nederland. Maar helaas niet hier. Nee. Nog even een vraag aan jou. Wat kost het mij nou om daar in te huren als Frans Bauer? Nou, ik zit bij een bureautje en die regelt dat voor mij. Ja, maar ongeveer. En dat hangt er vanaf wat Nee, je zei wil. ze dus? Nee, het hangt helemaal vanaf wat je wil. Kost het €400? En dan zit je aardig in de buurt. En Frans Bauer voor op een bruiloft? Dat ligt eraan, dat wat je wil. Maar ik praat nooit over prijzen. Nee, maar ik zag ook Maar dat... er komen natuurlijk wel, er zit wel een verschil natuurlijk. Er komen wel 30 man mee. Je hebt je band, snap je ik. orkest, noem alles. Maar ik zei het, omdat ik de dogongs van 200 optredens naar 80 ongeveer per jaar. Daar heeft het ook minder druk. Maar hij treedt dus ook nog op als Frans Bauer. Hij is toch les van zulke jongens? Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik denk dat ik er eerder profijt van heb. Want de liedjes die ik zing, die worden natuurlijk zo vaak te gezongen. Dat het, Maar ja, als ze daar al hebben boeken, maar hem dan nog wel omdat het goedkoper is, dat is helemaal de verkeerde kant uit, denk ik. Nou ja, ik weet het niet. Ik heb heel veel lookalikes. Ik heb in België één, ik heb een Marokkaanse. Ik heb het nooit als negatief ervaren. Nee. Moet ik wel zeggen dat je een stuk knapper is als mij, maar goed. Dus er is alle reden om naar Appie te gaan. Maar ik wil toch even, want we hebben een hele grote groep Friesen die ben echt fan van die. Dat hebben we wel eens vaker zo'n de kamersier en dan winnen ze maar droegen wast en van alles en nog. Wat is het laatste wat sinds was? Want ze matten denk ik nog eens of nog een oorplak daar om daar te zien. Maar ja, zit er nog wat in de pen van Friesland? Nou, we gaan natuurlijk het komende seizoen staan we natuurlijk met de Tour helaas niet in Friesland. We komen later het jaar wel natuurlijk hier weer naar Friesland toe. Dus dan hoop ik weer dat ik in de Harmonie te zien ben. En in de tussentijd ben ik natuurlijk wel te zien op de televisie met mijn nieuwe programma Vive la France. En later het jaar ook de Bananensplit Show.
En natuurlijk de komende tijd heel veel promotie doen. Dus ik neem aan dat ik nog heel vaak hier in de regio ben. Oké, en als ik er zelf niet ben, dan is Appie er. Ja, dan is Appie er wel. Kun je hem nog even de muzikale afsluiten voor ons bedenken? Was het een duet? Wat wil je zingen, Appie? Heb je even voor mij? Doe nou niet, toch? Pak ik de eerste of de tweede stem, Appie? Zeg maar. Pak jij de tweede maar. Pak ja. Doe nou niet, doe nou niet, nee, doe nou niet. Of je mij niet ziet, we weten wel beter. Laat mij niet zo gaan. Doe nou niet. Oké, nou applaus. Eerder bedankt voor de komst naar de studio. Ja, we gaan verder. Aanst praten we hier over een verhaal ALS. Er is een documentaire over maken en dan heb ik toen mooi de documentairemaker. En dat gaat over een verhaal op Schiermonnikoog. Nou eerst de riegen over de Keet in Deinum. Want de pannen macaroni waar het zo op tafel zet als de ploeg honger hier bij het kabit zitten. Maar als het misgong, dan waren de jongens ook even hut op hun plak zet. Joen, de hichte en dieptepunten van het lippen in de Keet in Deinum. Er weer wel spul en dat gaat af in een caravan uitpraten of de boeten, het maalgang en dan weer een Piet Family. Ik nog wel eens van jongens met alles praten en dat soort dingen. En als ik wel een punt had van ja, Piet Family is inderdaad toch omdat ja, de tag gebeurde. Dan zei het alweer degene die zei van jongens dit maar even uitpraten worden. Ja, dan lag ik pas op bed. Dan kwamen ze weer naar bed. Dan zeiden ze van, dan moet men eerst komen, want daar moesten we wat praten. Daar moesten we ruzies uit. Nou, daar heb ik altijd voor. Dus ja, maar heel niks. En je squadden. Ja, en in de squadden, ja. Praten van die jongens die zitten in het landbouwgoed. Ja, jongens, dat er zien mijn trekker ongeluk of weet ik veel wat. Dat soort dingen heb je net al wel. Ja, de dregen ding, zei van jongens, dat komt op tafel. Maar ik vind jongens, gaan we met z'n wat voor feest hebben haast, dan hebben we geen beginnen. Nou, voor sommige dingen. Het wie in de caravan altijd wel zo van dat het gevaarlijk is dat je nou wat skarrel in, dat je die naar naar de caravan. Want dat zien jongens, dus, nu wel wat kapers op de kust op die leeftijd. Nou, we hebben wel eens hoe de beachparty bijvoorbeeld met 60 man in een staakerven. De meeste mensen passen er net afval mensen in, maar dat bus plakt het wel. Gewoon een plakmaatje en een band scoren. Vanuit daar, als je zo'n vriendengroep had, ik weer oordenkt, we komen een weekend in Centerparks, we hebben wel feesten georganiseerd, ja, tentfeesten hadden we georganiseerd in de Keet. En Christmas party en al je feestjes, ja, dat betekent je dan. En dat doe je als groep zijn in zijn Keet. Je bent nooit tacht en dat ding zei ik om. Goh, die vlaan boppen de meeste uit. Ja. Zo ik was, ja, vooral jongens, dus je weet wel, jonge mensen, ze moeten ook wel eens even het heel eten of zo wat hebben. Dan zouden wij dat kwam thuis ook wel dwalen wat ik maar dat hoorde net. Nou, dan wisten ze dat ik. Nachts omvliegen hier op Brommers op eten en op Team. En hier op het Diekom scheuren en Rob en razen. En nee, daar winnen we gauw kleer. Dat weer afspraak, dat mocht net. Maar als je al is daar weer en dan winnen ze de hele dag want het karbit zitten. En dan stond je wel 16 karbit busten op een rijtje bij wijze spreken. Nou, en dan kwamen we weer met mijn appelflap, met mijn oliebal. En die bracht je koffie en die bracht dit. En nou, dan weer in je oren en dan hier ik wel een hele goede pannen macaroni kleer staan. Die jongens onderling in Wolfspel, dat ze zijn nou eens die avond al besluiten de tent dat er gewoon net uit wonen. Dus dan moesten ze wel eens even hardhandig eruit halen worden. Maar de week was een time-out. Ja, nou, was even 2 weken een time-out. Ja, dan zijn er nooit. En dan zijn we nou de eerste 2 weken, of de eerste maanden best je net welkom. Nee. Dat bleef spreek voort. Ja. Want toen kon je net handhaven. Nou, en dan was ik wat vernield en dan moest het maken worden. Nou, kon het maken worden, nou, dan heb je ook wel eens in van huis halen. Dan zei je van, doe eens maar even mij een hele dag aan het werk. Of maar een auto tot lang afleveren. Nee, dan heb je het woest. Dan heb ik direct gebeurd. Dat bij zo'n in de boel, als er overlast is, dan is het, dan moet je het zeggen, dan is het gebeurd. Of dan kan er wat gebeuren. Maar je overlast met de buren. Dat woont wij net. Nederland 2 is snel een documentaire te zien over ALS-patiënt Gert-Jan Merlijn.
Deze psycholoog werd Sajalien confronteerd met de eerste symptomen van een dierlijke spier- en zenuwziekte, ALS dus. Hij verhuisde met zijn gezin naar Schiermonnikoog om daar zijn laatste jaren terug te brengen. Voordat ik je met documentairemaker Tom Verheul en Margrethe Graaf op praat, zullen we eerst even naar een fragment uit die documentaire Op de dijk over een naderende dood. Mijn waardigheid wordt constant op de proef gesteld. Daarin schuilt het wrede van ALS. Je met je volle verstand laten welgevallen dat je verandert in een kasplant. Ja, een drukwekkend verhaal. Tom Verheul, welkom. Dankjewel. Je hebben deze man, ik denk, 3 heel in twee jaar. Ja, hem volgen. Het is al 3 jaar, want hij is nu al een jaar lang is hij verstoord. De film is nou correct klaar. Hoe kwam je op het idee om deze man te filmen? Hoe ging dat? Nou, ik woon zelf op Schiermonnikoog en ik zag hem langs rijden in zijn karretje met toch aandoenlijk, met het hoofd een beetje bungelend en zo'n hand aan die knop van zijn kar. En ik hoorde van mijn vrouw dat hij ALS heeft en daar is mijn eigen moeder aan gestorven. En ik heb daar ongelooflijk veel moeite mee gehad. Vooral omdat ik haar in de laatste fase van haar ziekte helemaal niet kon bereiken. Ik had een hele hechte band met mijn moeder, maar ik kon haar nauwelijks aanraken. Ik kon er niet met haar over praten. Het was zo verdrietig. Hoe zei dat net? Of Koen Jo dat net? Nee, beide niet, maar ik ook niet. Het ging niet. Dat heb ik niet eens goed kunnen onderzoeken waar het aan lag. Nee. Het ging niet. En mijn eigen vrouw was toen zelf in die periode ook ziek. Dat speelde ook nog een rol. Maar dat heeft me enorm veel verdriet gedaan. En toen ik hem zo zag, dacht ik wil met hem contact hebben. Ik wist niet precies, maar... Want je Koen hem eigenlijk net? Nee. En ik heb hem opgezocht en hem gevraagd van... kan ik daar met jou over hebben? Over mijn moeder en over de ziekte. Maar heel open. En pas later ontstond het idee, toen ik hem ook wat meer zag wegzakken, dacht ik ook van hoe gaat het nou? Hij heeft twee dochters, toen 10, 14 jaar. Hoe moeten zij verder? Hij kon niet praten. Hij communiceerde beeldcomputer, via documentaire, ja, met kleine woordjes en lettergrepen. En ja, dus heel veel. Het contact was toch vrij arm, helemaal op inhoud gericht. En toen heb ik hem voorgesteld om een film te maken. Ja, en dat wilde hij dan. Dat zorgen we dan in de beelden. Een prachtig beeld van een man die het afschiet neemt van het leven. Eigenlijk net wel nadenkt over zelfmoord, maar dat toch net doet vanwege de band. Maar vers zit in zijn hollen. Want denken kan in een rol, maar hij kan verder niks meer. Nee, hij zit gevangen in zijn lijf. Hij zit gevangen in dat proces. En ja, door een film te maken en doordat hij die tekst, dat waar we overeenkomen, hij zou de tekst schrijven, kwam er meer ritme en structuur in zijn leven. Iedere ochtend ging hij dan aan het schrijven en iemand schreef het dan over. En 's middags dacht hij erover na. En daardoor kwam hij wat meer in, werd het wat breder. Ja. Hij ging ook verhalen schrijven, korte verhalen schrijven. Ja, het zijn aparte zaken die het nou krijgen. Hij moest toen zoveel grenzen in hoe zien menselijkheid om maar bij zijn band te blijven. Ik wil naar Margrethe. ALS. Ik ken die vreselijke campagne nog van Twailien, dat ze bij de bushokjes een gezichtsscène lieten. Als je dit zegt, dan ben ik al deer. Ja. Zo'n film. Hij is net bedoeld om mensen meer geld te jan. Nee. Dat weet ik, maar wat kan dit voor effect hebben? Nou, het kan in elk geval voor effect hebben dat er meer aandacht komt voor ALS. Men weet net hoe het ontstaat, men weet de oorzaak net en daarom is er ook geen medicijn. En er is een proteïeld nodig voor onderzoek, maar er zijn maar zo'n beetje mensen die het hebben, dat het haast net interessant is. En ze zijn ook 3, 4, dan zijn ze daar. En het is een beetje cru, maar er is geen enkele commerciële fabrikant of zo die daar onderzoek naar doet. Want het is net interessant. Nee, de ontwikkeling van de medicine is te duur voor die periode binnen. Want er binnen 1400 gevallen in Nederland bekend. Ja, dat is maar 40, 50 in Friesland. In Friesland. Deze man gaat naar Schiermonnikoog. Om daar de rest te vinden. Daar zou hij het volgende worden. Wil ik even maar even naar zien. Mag dit nu? Ik weet niet meer hoe ik op het idee kwam om naar Schiermonnikoog te gaan. Maar het had alles van doen
met mijn ziekte ALS. Nou, dankjewel, Sjeerd. Ja. We konden in Laren de wereld niet aan zoals die iedere dag aan ons voorbij trok. Te veel drukte in huis en geworstel met de thuiszorg. Ik moest me aanpassen aan hun schema's. Vroeg opstaan en vroeg naar bed. Ik wilde per se staand blijven plassen. Maar dat was te veel van het goede. Waarom kijk jij mij? Dan kan je iedereen wel willen veranderen, maar het is eenvoudiger als je de wereld verandert. Klein en overzichtelijk. Met een fantastische thuiszorg. Stint Passion, dat is dan een punt wat hij eruit haalt in die mooie voice-over, die toch een zelfs insprutsen is. Ja. Begreep je dat deze man uit een Laren voortgeeft om te zeggen, nou dan maar die ski moet zeggen, want de stem mensen om je heen? Ja, nou er zit nog iets voor. Er zit voor dat het eigen wensken hast. Die is uitgeworst naar een thuiszorg of een oorenzorginstelling. En die het belangrijk voor die binnen. En dan moet een oor net zeggen dat het net belangrijk is, want het is belangrijk voor die. Dus het is wel de moeite waard om te zieken naar een thuiszorgorganisatie of naar een huisdokter of een specialist die daarnaar luistert. Ja, maar dat is hoe ze op skiën. Maar we het nog maar net even hoe de huisartsen hebben op skiën, want die hebben speelmelk. Maar in jou, het heet toch volle meer thuiszorgorganisaties, volle meer handen op bed. Ja, maar ik denk dat het is een rustiger omjouwing. Dat jouw trekken van liedser, ja, die haast meer oorzaak, haast meer rest in die lippen. Meer op elkaar, meer mierskip. Dat is aantrekkelijk voor zelfs. En ja, zo'n leadsteam, een wijkteam of een eilandenteam, dat had correct een beetje extra. En dat geeft ook een baan aan mij die. En ja, daar wie ik een voorbeeld van. Als je nog geen trek had, dan zitten ze van, ik kom over een jelle wel weer om. Ja, dat kan net als je aan de andere kant van de stad zit, als het op een route zit. Ja. En het net in een leadsteam. Ja. Je hebben dus 2 hele jaar maar de camera bij hem west. Denk ik heel confronterend na het verlies. Wat heb je er zelf nog van? Ja, wat heeft het nog zelf jouw joen? Dus, ja, het was natuurlijk ook een vriendschap, maar ook een hele moeilijke vriendschap. Ik weet nog, als ik een uur of zo met hem gedraaid had of geluisterd had en gesproken had, dan was ik helemaal leeg. Alles via de computer, hè? Ja, het was ongelooflijk vermoeiend. En hij had natuurlijk zwaarder dan ik. Dus op de een of andere manier kan je goed houden. Maar het is natuurlijk heel confronterend. Want die tijdelijkheid, die voel je. Ik keek naar mijn eigen handen. Wat gaat daarmee gebeuren? Ik heb ook veel van, ja, dan kreeg ik weer een raar soort prikkeling in mijn been. Ben je al benauwd? Nou, dat niet. Het schijnt toch een generatie over te slaan. En ik ben al uit de gevarenleeftijd. Maar laatst kreeg of een paar jaar geleden kreeg een wat oudere oom van me ook weer ALS. Dus, ja. En ben je? Ja. Mijn dochter begon je dus ook over, ja. Die wilde dat ook weten. Ja. Ik heb die film zien, ik vond het confronterend. Ik moest even een kwartier geven in de boeten daar. Ja, dat kan ik me voorstellen. En dan denk je, ja, we maken me eigenlijk zwaar genoeg. Hoe die liet ze dingetjes in het leven. Deze man die kan niks meer. En dat zou hij zit ook echt gevangen in zijn leven. En het was een hele intens levende man. En, dus het staat eigenlijk voortdurend in conflict met die vreselijke ziekte en die gevangenschap. Maar deze film gaat eigenlijk ook niet alleen over ALS. Het gaat over het behoud van je waardigheid. Zelf je manier van leven nog zo lang mogelijk kunnen bepalen. En dat is zo essentieel. Ja, en de familiebond. En daar wil ik graag nog zien, want dat is vond ik zelf de tranentrekker van die 23 minuten. Ja. Het is voor het eerst dat Rawhide speelt zonder mij. Ik wil graag wat mensen danken. Eerst de vrouw die met mij samen al 5 jaar in deze rollercoaster van de gekte de boel overeind weet te houden. Mag ik een staande ovatie voor mijn vrouw? Margrethe Graaf, een vrouw die een staande ovatie krijgt van de man. Ja, nou dat mag ik. Want juist bij dingen als ALS wist heel gauw een verpleegster. En het is heel wichtig om goede zorg te hebben, dus het echt in die relatie van man en vrouw blijven is. Hoe is het met de vrouw en het gezin nou? Daar zijn ze uiteindelijk toch in geslaagd. Dat is heel goed. Want hoe is het nou, Marge? Ja, zij is teruggegaan naar Laren, ook voor de school van de kinderen.
En voor een betere kans op de arbeidsmarkt. Maar ja, ze doet het verschrikkelijk goed. En die film, wat heeft haar dat bracht uiteindelijk? Heeft ze dat nog ergens geholpen? Nou ja, je zag in het begin toen we wat worstelden over de tekst, dat ze zei van ja, nee, dat zei hij niet en zo. Ik hoor hem nog praten in mijn hoofd. Maar nu, na een jaar, dan was ze bijna onderdeel ook van het team wat de film maakte. Samen met Shari Duins hebben we in de studio in Hilversum de tekst ingesproken. En het was een heel mooi moment, ook een mooie afsluiting van een soort proces. Hij is binnenkort jarig en dan gaan ze met de familie naar de uitzending zitten kijken. Nou, tegen dank voor dit mooie verhaal. De documentaire Op de Dijk over een naderende dood is snijn om 11:00 jongens te zien bij de RKK. Ja, dit is Bient van Joen. Morgen ben we er weer. En ik wens je nog een hele noffelijke jong verder. Niet al.